moet, je moet dus als bedrijf ook kijken van, en het is natuurlijk wel zo dat er nu een enorme sprong is gemaakt, omdat het zo lang stil heeft gelegen. En die enorme sprong moet je nu in een hele korte tijd doen. En het zwarte randje is dat de compensatie vanuit Nederland, die is zo niet gericht dat het meeste geld terechtkomt bij bedrijven die het niet nodig hebben. Terwijl je het juist zou moeten richten op de bedrijven die het wel nodig hebben. Maar goed, als je dat wilt als Bonaire en als bedrijven binnen Bonaire, laat dan aan Nederland zien aan de hand van je cijfers wat er mis is. Want ik hoor van ambtenaren, ik hoor van staatssecretaris Van Huffelen, van joh, als het te weinig is en als het niet gericht genoeg is, dan moeten we dat corrigeren. En die correctie die zal natuurlijk nu niet eerder komen dan in 2025, maar dat ene jaar moet je natuurlijk wel kunnen overbruggen. En als je dat niet kan, ja, dan moet je dat ook laten zien. Zodat de urgentie ook duidelijk wordt in Den Haag. Maar zolang je alleen maar vanuit sentiment roept en niet vanuit cijfers, ja, dan krijg je in Den Haag geen gehoor. Zo simpel is het. De prijzen van Bonaire hebben misschien wel omhoog gegaan door deze minimumloon. Hiermee, wat moeten we eigenlijk hiermee doen? Ja, natuurlijk zullen de prijzen ook iets omhoog gaan. Maar hoeveel omhoog en hoeveel dat nodig is vanwege de stijging van die minimumlonen is nog maar de vraag. Als ik de krant lees, dan ging het over schoonmaakbedrijven, over beveiligingsbedrijven, die hun prijzen hadden gebaseerd op $7 per uur minimumloon. Nou, ze verkochten hun uurtarieven, die waren ergens tussen $14 en $16. Nou, dan zou je dus verwachten dat als de lonen met $2 omhoog gaan, ja, dan verwacht je dat de prijzen met $2 omhoog gaan. Maar nee, de prijzen die gaan met $4 omhoog. En laat dan zien dat die $4 echt nodig is. Want het klinkt niet erg logisch. Als je maar $2 meer moet betalen, dat je $4 meer moet krijgen. Dan ga je toch gewoon meer winst maken? En als dat niet zo is, laat het dan zien.